Ah, het is echt de mooiste periode van het jaar om erop uit te trekken. Ik loop door het Alblasserbos op de Grote Nes en het is allemaal hartstikke groen. Dat betekent wel dat de vogels zich iets minder makkelijk laten vinden, want ze zitten natuurlijk verscholen tussen de bladeren. Neem nou dit korte fragmentje van die spotvogel. Nou, het kostte me werkelijk maar een kwartier om hem te vinden. En toen had ik hem. 1 seconde, 2 seconden en weg was hij. Ik hoorde net hier een tweede spotvogel zingen. Hij houdt nu zijn snavel. Er zit een tjiftjafje te zingen. Ik hoor ook een merel. Die ben ik ook nog tegengekomen. Even als dat tjiftjafje. Kijk, daar heb je hem. Aan het begin van het pad zat een zanglijster te zingen. Dus ik heb de merel, mooi zingend. En ik heb ook de zanglijster, mooi zingend. De zang van de merel is wat melancholischer. De zang van de zanglijster is veel dynamischer. Allebei mooi. Het hoogtepunt tot nu toe was natuurlijk de koekoek. Die zat opeens hoog in de boom. Hij vloog hier al door het gebied. En ik hoor hem overal zingen. Maar ja, ook tussen de bladeren en in die hoge bomen. Niet te vinden. Maar plotseling kwam hij aanvliegen en landde hij in een van die elzen. Hoe hoger hij komt, hoe kaler ze worden. En daar zat hij te zingen. Kijk hem zijn best doen. Het is een mannetje, alleen de mannetjes roepen koekoek. Ik filmde eerder in mei de koekoek bij Kinderdijk. In molengebied Kinderdijk. Er zitten iets van 2, 3, 4, misschien wel meer koekoeken. Dit is een koekoekvrouwtje. Dit is een koekoekvrouwtje. Waar zit dat beest? Oh, en daar gaat de groene specht. Het kwam weer niet op. Goed, ik was in Kinderdijk gebleven. Daar vloog dus een koekoek voor me langs. Hier zie je hem. En dan zie je meteen hoe het vliegbeeld eruit ziet van de koekoek. Die koekoek is een slanke vogel met lange spitse vleugels die heel snel heen en weer flapt. Ik vertraag dit beeld, dus het is veel langzamer, maar hij flapt echt heel snel. Sommige mensen vergelijken hem wel met een sperwer. Ik heb helaas geen sperwers in vlucht gefilmd, dus zo'n beeldje kan ik je niet laten zien. Maar toch, sperwer is wel wat anders hoor. Winterkoninkje. Sperwer is wat anders, want die heeft korte, afgeronde vleugels. Heel vroeger, in de tijd van de Grieken en ook nog wel daarna, dacht men dat koekoeken in de winter veranderde in sperwers, want ja, opeens waren er geen koekoeken meer, maar zagen ze nog wel sperwers rondvliegen. Dat is natuurlijk een fabel. De koekoek vliegt naar Afrika, tot diep in Afrika aan toe, om daar te overwinteren. En sommige koekoeken verdwijnen al in juni uit ons land. Ik hoop dat deze koekoek en die koekoeken in Kinderdijk nog lang blijven hangen, want ik vind het echt magistrale vogels om te zien en om te horen. En nu ga ik weer op zoek naar die koekoek. Vooral naar dat vrouwtje. Daar hoor ik weer een spotvogel zingen. Wel echt diep in het groen, dus die gaan we niet meer zien vanavond. Maar mooi dat ik hem weer hoor, want daar zag ik hem net. Dus ook in een flits. We hebben 2 spotvogels gehoord vanavond. Hier, in het begin. En helemaal aan het eind zat er ook eentje zachtjes te zingen. Het is nog niet uit volle borst. Vanavond in elk geval niet. We zijn aan het eind van de wandeling. We zijn weer bijna bij de parkeerplaats. Die koekoek was natuurlijk het hoogtepunt. Ik zag in het weiland ook nog een groepje meeuwen rondscharrelen. Stormmeeuwen met 1 zilvermeeuw. En dat vind ik ook leuk, want die stormmeeuwen hebben wel iets weg van een zilvermeeuw. Maar een zilvermeeuw is veel groter dan een stormmeeuw. Dat zie je meteen. Die kleine meeuwen die daar rondlopen, dat zijn de stormmeeuwen. En die grote, daar rechts, dat is de zilvermeeuw. En ondertussen zingt de spotvogel zijn lied. Ik heb trouwens ook nog groenlingen gezien. Ik weet niet of ik dat al genoemd had. Groenlingen. Ook hier, in het begin.
En er dook er eentje in een van die struiken en die liet zich nog bekijken ook. Weliswaar een beetje van de achterkant, maakt niet uit. Prachtige groene kleuren komen je tegemoet. En zojuist, aan het eind van onze wandeling, zat er eentje hoog in een boom, in de top. Daar zat hij te zingen. Het is echt een groenlingenbosje. Maar gelukkig ook nog steeds een spotvogelbosje. Ja, en dan toch een afsluiting met de spotvogel. Hij zit daar achter te zingen, inderdaad diep in het struweel. Maar ik wist hem toch te vangen in de camera. En dan zie je hoe die daar vol overgave zit te zingen. Heeft een behoorlijk lange snavel. Is geel op de borst. Geel, groen, maar vooral geel. En wat groen nog op de bovenkant. En daarom zie je hem zo lastig, te midden van dat groen. Maar meestal zit hij wel te zingen op een uitkijkpunt. Aan de buitenkant van een struik of een boom. En wanneer je een spotvogel hoort, lokaliseer dan de plek waar hij ongeveer zit te zingen. En speur die omgeving even af met de verrekijker. Grote kans dat je hem dan wel vindt. Want zo vond ik hem hier ook. Hij zat eerst hier wat meer vooraan, maar hij vloog weg toen wij aankwamen lopen. En toen zag ik hem landen op een tak, daar heel diep in dat struweel, in dat bos. En toen zag ik dat gele bolletje op die tak. En dan zat hij gewoon een paar minuten te zingen. En konden wij hem bekijken. Het was weer een mooie afsluiting van deze vogelwandeling door het Albrasser Bos op de Grote Nes.